is een geweld. De Mulder kwam naar buiten met een capchauffeur. Zou je dan niet alleen zien in de meulen? Goeiedag. Ik zeg net tegen de jongens. Goeiedag, welkom. Ik zeg net, de Mulder komt naar buiten met een capchauffeur. Ja. Ziet geen rondleidingen te geven of zo? Nee, dat doe ik niet. Ik doe geen rondleidingen. Ik doe alles behalve de rondleidingen. Want ik kan de 1,5 meter kan ik niet aanhouden. Nee. En dan ben ik genoodzaakt om... normaal met z'n tweeën. Zijn we altijd met z'n tweeën. Einde boven, einde onder. Want we hebben verschillende zolders. Ja, en de dames die staan hier onder in de winkel. Ja, dan mogen ze wel binnenkomen. Zien die dames er nou ook? Jammer genoeg niet. Ach, hadden we ons zo verheugd op een paar leuke dames? Ja, en die heb ik. Ja? Maar die hebben vandaag vrij. Dus vrouw, en ik woon hier tegenover. Als de vrouw dadelijk komt met het autootje, dan roep ik die binnen natuurlijk. Jij woont hier? Ik woon daar, ja. Ik heb volgens mij geluk gehad. Ja, dat is eigenlijk een heel verhaal. Hè. Ja, vertel. Of wie zien dol op verhalen? Ik trof mijn vrouw hier in Nederweert. Ja? En toen op een gegeven moment, na 5 jaar, trouwden we. En toen hadden we het liedje van Daarbij die molen. Was ik net in de auto ook al aan het zingen? Ja. En daarom hebben we het daar gewoond. Zijn we daar gaan bouwen. En ik zoog eigenlijk de molen niet staan. Ik ga te druk met werk. Ik ben pas 15 jaar molenaar. Maar zoals ik opnieuw werk, ben ik altijd goed, ja, wie moet ik dat zeggen, in vastgebeten. Ik zal het maar meer op zo'n Olympische tour, hè. Dan moest ze nog in vastbieten. Hè. Ja. Dan haalt ze dat, dat goud. Dat heb ik hier ook gehaald. Oh, dus je hebt 2 keer goud gehaald op het werk? 2 keer. Nee, 3 keer. Met dat meisje uit Nederwiert natuurlijk. Juist, dat was het eerste gouden. En dat is een vos. Die heet Vossen. Ja. En dat is het, hè, jong. Ja. We hebben een vos en al 50 jaar vol te houden. Dus dat is ook goud, ja, of niet? Nou, heeft hij ook streken dan? Ja, dat zeggen ze ook. Van een vos, kan hè? ik bevestigen. Een vos verliert nooit zijn streken. Nee, wel zijn heur, maar niet zijn streken. Ja, dat klopt, precies. Maar goed, en toen ben ik molenaar geworden. Ik heb de cursus gevolgd, molenaar. En daarna heb ik nog een cursus erachteraan gedaan. Ambachtelijk molenaar. Wat is het verschil dan? Het verschil is, als je de eerste cursus volgt, dat is molenaar basis. Ja. Dan moet je met de meulen draaien, ja, en je moogt wat mais, wat veevoer. Het komt allemaal niet zo nauw. Maar het ambachtelijke, dat geeft er nog eens een keer een cursus van 3 jaar achteraan. Goeiedag. En door werd ze, ja, beter en korter bij het mais, bij het product gebracht. Dat wil zeggen met de molen, maar ook met het werken met de molen, ook met hoe dat het allemaal werkt en met het product. Het product zo malen, ja, dat het verantwoord is, zuiver en de mensen er een brood van kunnen bakken. Juist. De bakker. Ik heb pannenkoekenmixer. Nou, kom maar binnen. Ja, wil je even binnen? Kom even binnen. Doe ik even het liggen. Denk aan de opstap, ja. Leuk, hè? Een molen met een eigen bibliotheek. Allee? Een molen met een eigen bieb. Oh, kijk nou, wat leuk. Ja. Kijk. Moet ik even toffelen. Toffelen. Nee, maar anders doet de vrouw lelijk. Maar waarom is ze dat toffelen? Kijk, zo komen we in een gespreid bedje. Nou ja, ja. Aan een gespreide toffel. Wat een leuk. Dus dat hield het in dat ambachtelijk molenaar zijn, dat zijn producten malen en mixen. Of er is Doorspel zelfs zijn eigen brood. Ja, ik heb een mix gemaakt van Doorspels broodmix. En omdat we hier in de peelstreek zitten, hebben we dus vlekken en turf. Toch? Pardon? In de peel vlekken, we steken de vlek eraan en we steken de turf, hè? Ja. Wat staat daar? En wat staat daar? Vlekkenstekersmeel, ja. En vlekkensteek.
Zo heb ik een mix gemaakt en dat noem ik dan zo. Dat is heel gezond. Ja, maar jij hebt er echt aardigheid in, hè? Ja, wat dat betreft. Dat is uit de hand gelopen, maar goed. Ik doe het geers aan. En hoeveel tijd in de week zit je bezig met de meulen? 2 dagen. 2 dagen? Ja, rond maar af op 2 dagen. En dan heb ze weer een dag naar de snow. Ik hoef er eigenlijk niet te zien, want de zoei gesloten zijn. Maar aan de hand van het weer, want de molenaar kijkt altijd naar het weer. Als ik wacht tot volgende week woensdag of donderdag heb ik geen wind. Dan loop ik achter met mijn klanten. Dus als er wind is, moet de mulder werken? Juist. Ja. En de molen ook? Ja, en de molen ook, uiteraard. En dat doe ik hier. Dat is... Die cursus is heel belangrijk en heel interessant. En waarom? Ik werk met een werktuig dat gestuurd wordt door de wind, door de natuur, ja. door de wind. Ik moet weten wat voor weer ik heb, dat weten we dan ook allemaal. Die jongens die geslaagd zijn, die niet geslaagd, die weten nog niet alles. Dat is jouw. Maar in ieder geval, dat is een uitdaging. Als ik de molen optuig om te laten draaien, moet ik van tevoren weten waar de wind vanaf komt. Maar ik weet ook wat voor weer er kan komen. Ik weet dat ik vandaag tegen de avond onweer krijg. Hè? Dan moet ik de molen stopzetten. Het zijn allemaal dingen die heel interessant zijn. Goed opletten, goed met een kopje erbij blijven. Want er kan dadelijk iets gebeuren. Hè? Dan moest de molen intact houden. Niet op hol laten slaan. Hè? Ik bedoel, dat maakt niet. Hè? Dan helpt ze niet meer. De molen is ook dierbaar. Dierbaar, ja. Zeker. Hey, en wat vindt dat meentje van Vossel ervan? Dat je te pas en te onpas als er wind is, huis en haard achterlaat om te gaan Nou, dat zal ik je vertellen. Ik heb toch geluk met gehad. Ik heb vroeger, toen ik met die vrouw trouwde, heb ik geluk gehad vanwege mijn werk. Ik was projectleider van energie-elektriciteitscentrales. En die hebben we ontworpen en gefabriceerd en geïnstalleerd en dat allemaal. En dat heb ik gedaan. Ik had zulke projecten en ik had geluk gehad dat ik die vrouw getrouwd. Toen heb ik dat kunnen doen. Want ik was nogal eens van huis uit. Maar mijn vrouw is ook altijd mij geweest. Ze is door in mei gegroeid. Ze is door in mei gegroeid. Die is toch... Gekke dingen nog weer. Ze is er in mei gegroeid. Ja. Een zelfstandige vrouw. En daar ben ik heel blij mee, want daar heb ik mijn werk kunnen doen. En waarom vertel ik dat nou? Met dit werk ook. Mijn vrouw staat achter me en die doet dat ook hier. En we hebben dat samen opgebouwd, maar ik ben niet alleen. We hebben 3 molenaars en die 3 vrouwen die doen dat allemaal. Dus we hebben die vrouwen, zoals als je nou eigenlijk een goede manager zit, dan moet je eigenlijk om die mannen te laten lopen over het bolletje aaien. Dan krijg je er alles voor gedaan. En dat moet je doen. Die vrouwen snappen dat. En die vrouwen snappen. Die moet je over het bolletje aaien en dan gaan die mee. Dan staan die achter. Ja. En dat hebben wij als molenaars allemaal doen. We hebben die vrouwen allemaal over het bolletje geaaid. En zo lopen die met ons met. En dan zitten ze ook met ons s'avonds aan tafel van, och joh, hebben ze nog, dit. Oh ja, nee, dat is goed, best wel. Dan hebben we het nog even over de meulen. En dat is namelijk het mooie. Het grappige is ook dat ze aan het geluid van de meulen, terwijl ze hier in het weekhoekstier is, kan huren wie hard het wijt. Ja. Dat is hoe het molenaar kunnen zien. Zo is het. Dat is ook, op een gegeven moment als de molenaar is, dan gaat het erom, als dat ze honger, we kunnen dadelijk wel naar boven gaan. Durven jullie dat? Of zeg je van... Durven we dat? Ja, Rudy knikt van ja. Mogen je dat? Dat mogen we. Dat is qua corona, hè? We moeten een beetje afstand houden. Daarom niet dat ze... Ziet geen dubbel geprikt? Ja. Oké. Nou, ben je ook? Ja. Dus dat kan in principe geen kwaad. Nee, maar ik wil maar zeggen voor het verhaal de boete hier. Hè? Dat het geluid, waar hadden we het over? Dat is eigenlijk
mooie van het verhaal op het eind, wanneer dat ze molenaar is geworden en er dus dan ervaring op met malen, dan ging het om het zingen van de stenen. Dit zijn geen stenen. Ik ben nou niet het maal. Nee. Ik ben nou aan het beulen. Het zingen van de stenen? Het zingen van de stenen, daar gaat het om. En wat is dat? Wat je net al zag, het gaat sneller en langzaam. En dat zingen van die stenen, dat huurt ze dan, dat moet ze leren. Dat huurt ze, dat malen, de molenwieken draaien, de wind, het kraken zal ik maar zeggen, in de molen van allerlei tandwielen en zo, maar ook van de stenen. Dat geluid allemaal bijeen, dan huurt ze op een gegeven moment, dat moet ik hebben. Dat is het zingen van de stenen en nu heb ik een goed product.